decorateur. Decorateur? Top op. Alle uitzendingen van Top op. Oh. Ja. Ja. Hier zit het. En ik dacht het. Ja. Had je het gehoord wat hij zei? Nee. Nee, hij zei Penny. Oh. Ja, Dan werd ze... Penny de Jager. Kijk. Penny de Jager was het. Daar was iedere jong. En ik denk ook volwassen mannen was toch wel een beetje verliefd op. Hè? Dat was het slangenmens wat altijd ook de intermezzootjes deed op muziek. Hè? Ja, dat klopt. Goh. Oh, dat lijkt me echt een ruige baan dat je decorateur wordt bij Top op. Ja, dat is al heel lang geleden. Ja, Ik ben in 1976 begonnen in Torren met Sesamstraat. In Torren? Ja, bij die grote heggen. Dat was toen dus een Sesamstraat. Wat ga je dat deze door Sesamstraat opnemen? Dat was een binnenpleintje bij de grote heggen. Ja. En dan hebben ze de decor zo aangepakt dat het gewoon een pleintje was. En toen heb ik met de hele ploeg van CTW, Children Television Workshop, en met de Belgen en met Joop Doerder en die hele mikmak, heb ik toch Sesamstraat opgenomen. En toen zei Jan Jonker, dat heeft hij toen nog, dat was de beginneman van de NOS van de requisiete. Daar heb ik toen ook bij gewoond en later daarna van Mies Bouwman, die bracht me 's morgens naar de studio. Of daar ik bed en die smeerde met de broodjes. Je reed mij met Mies Bouwman? Ja. En die smeerde verrookte broodjes? Die smeerde 's morgens de broodjes en de vrouw van Jan Jonker. Ja. En zo klein is de wereld. Zo klein is de wereld, maar dan heb je heel veel beroemde mensen van DB gezien. Allemaal. Want ik sta altijd in de foyer beneden. En ja, goed, dan kwamen alle artiesten samen. En ik woon Jochen Elversum. Ja. Maar je ziet Limburger van geboorte. Ik ben van Torren van geboorte, ja. Ja. Maar ik ben toen bij de NOS terechtgekomen via Jan Jonker. Ja. Door Sesamstraat op dat binnenplaatsje. Ja, dat is ook dat ik gewoon al die namen op de handje kon zetten en letters moest maken. En er was dus de directeur Leo Cavallini van de NOS. Met Jan Jonker. Ja. Dus, je zei Top op, nou ja, daar ben ik mee opgegroeid. Dus dan denk ik ook... Top op ken ik eigenlijk bijna alle afleveringen, ja. Vanaf het begin af aan. Hoeveel worden het toch? Ho! Dat heeft jaren geduurd, ik weet het zelf niet meer. Ad Visser leeft nog altijd. Ad Visser leeft. Wat wordt Ad voor een... Een hele fijne man. Ja? Ja. Ja. En Penny de Jager ook. Penny, is die... Penny was die zangeres. Ja, of die danseres. Ja, ja. Maar leeft die nog? Ik weet het niet. Ik ook niet. Huur ze nooit maar het van. Heel af en toe nog wel eens een keer iets over Ad Visser. Ja, volgens mij was er les op Facebook. Maar Ad had je ook een totaal eigen manier van iets presenteren, hè? Dat Ad was het ouderwetse presenteren. Maar ik heb dus ook heel veel voor Veronica, die tent, die muziekland en zo gewerkt. Ja, ik deed alles bij de NOS met collega's. En ik ken dus heel veel artiesten, ja. Ziet je toevallig ook nog die voorstelling nog geweest, onlangs, van Dagboek van een Herdershond? Nee, ik heb al wel geschreven, maar ze hebben niet gereageerd. Oh. Terwijl jij de originele serie, ik heb nog alle foto's op z'n liggen. Als bewijs. En ik heb inderdaad die serie in IJsden opgenomen. 2 keer. En in ieder geval in een studio in Hilversum. Ja. Oh. Dat moet toch fantastisch zijn geweest om door aan mij te mogen werken? Ja, dat absoluut. Ja. Ik heb gewoon een paar... ik ging met pensioen. En ik heb gewoon een paar herseninfarcten gehad. Vrij kort nog het pensioen? Direct 2 dagen na het pensioen. Dus bereid ik al was voor.
Ja. Nee, nooit met pensioen gaan. Nee, maar, ik heb het best gewoon doorblijven. Maar dat is wel... dat huurt ze dukker, hè? Dat als ze met pensioen hier is, dan alsof ze iets met die weerstand laat zakken en dat dan bepaalde dingen... Ja, ik weet niet of dat met zichzelf te maken net zo gaat, maar ik heb dus doorgewerkt tot mijn eindleeftijd 67. En toen gebeurde je dat de ene en het andere. Hoeveel woorden het toch? 4. En normaal kreeg ze de pillen voor en dan heb ze maar 1 keer. 4 keer. Maar... En ik ben er 3 keer goed vanaf gekomen, eerlijk gezegd. Maar 1 keer het evenwicht kwijt, hè. Helemaal, ik kan niet meer alleen staan en... Maar je woont toch nog? Ik woon nog alleen, met behulp van immers, ja. Want ik heb de auto, ja, dat heb ik wel nog, maar dat heb ik weggedaan eigenlijk. Ik ken niet meer auto rijden. En dan wordt de wereld klein. Heel klein. Zien er nog mensen die ook ergens mee naartoe nemen? Jawel. Ja? Ik heb heel goede kennissen. En ik heb zelf ook 4 dochters. Ja, ja. Die houden pap nog wel een beetje in de gaten? Die hou je een klein beetje in de gaten, ja. Oké. Woonden ze nog een beetje in de buurt? 2 studeren er in Hasselt. 1 woont hier in de buurt en dan moet ik normaal gesproken iedere dag nog maar zeker naar school brengen. Maar dat gaat dus niet. Dus, en een hele goede vriend van mij, Peter en Connie, die wonen een paar soorten verder. Die regelen alles. Ja, jongen. Zo gaat het dat. Ik durf het bijna niet te vragen, maar... Vraag me. Zou je me nog een keer terug mogen komen om die foto's met oog... Ja, ik ken hem maar de zolder op. Maar ja, dan gewoon ik wel verkocht de zolder op. Durf ze dat? Ja. Ja, maar het probleem is, dat moest je even van tevoren zeggen. Van, ja, nee, maar... Nu kreeg ik toevallig een berichtje van, ja, daar staat alleen voor de deur. En ik ga kijken, ja, ik zit niet staan met de postbode. Dat hoeft niet nou, hè? Nee. Daar maken we dan een afspraak voor. Ja. Ja, weet je, het gaat gewoon heel moeilijk. En dan moet er van tevoren... Ik moet gewoon van tevoren voorbereid zijn. Ja. Mis je het vak niet? Enorm. Ja? Ik ben heel lang decorateur geweest, ja. Ik heb een Hilversum gewoond en... Ja. Ik heb de pasjes nog van de NOS, die nog niet. Wat is ook het meeste bijgebleven als het gaat om programma's of personen of... Ja, maar zuren. Het is vroeger begonnen als NTS, Nederlandse Televisiestichting. Toen is het NOW geworden. In dat tijd raakte je nog heel goed bevriend met Joop van den Ende. En Willy van Hemert, daar worden dagboeken met opgenomen. En Joop van den Ende, ja, daar was ze me eigenlijk op het tijd. Want kijk goed, het gaat fout hier. En toen werd je van NOW, of NOS NOW. En toen was het. Ja, toch een moe lopen. En daar waren ze dus niet van gedaan. En het was afgelopen. Eerst hebben ze me een paar jaar op non-actief gezet. Dus totdat ze me een keer na 5 jaar naar Hilversum repen. Ik zeg tegen mijn vrouw toen, kom met, want dat ook niet. Ja, en toen is het weer last. Ik weet niet of dat interessant is om naartoe te zijn, maar... Het is gewoon niet meer wie vroeger. Dat was het vast. Kent je nog mensen die nog in de wereld werkzaam zijn? Ja, verschillende zijn er dood. En... Pas geleden heb ik nog met contact gehad met iemand van de NOS. Maar dat is ook weer vervaagd. Of pas geleden. Ja, wem kent ze? Die mensen van het decor. Allemaal. De studio's, ja, dat kent ze wel. Misschien moet je de foto's sowieso een keer van de zolder afhalen. Ja, ik wil al een paar jaar, maar ik ken het. Ik kom er toch niet op. Kunnen we regelen, hè?
als je dat wilt. Jo. Nee, maar dat is gewoon, dat is, ja. Je kent van tevoren wat ze niet wie die leven moeten. Nee, als we Ja, dat... dat nemers. Als we dat kosten voorspellen, hadden we allemaal de staatsloterij gewonnen, hè? Ja, maar dat was niet toevallig geloof. Loopt het ook goed gewoon? Ja. Doe het rustig. Ja. En ik lood van mijn huur. Ik kom nog een keer de foto's kijken.